Hey guys, ik ga jullie vandaag vertellen hoe je een homemade mondkap kan maken. So stay tuned! Nou, je hebt er maar 3 dingen voor nodig. Een rol, towel, een nietmachine en 2 elastiekjes. That's the only thing you need to make a mondkap. Oké, eerste wat je doet is je neemt je roltouw, neemt 1 vel ervan en dan vouw je het zo in ribbels. Naar voren, naar achter, voren. Als je klaar bent, dan ziet het er zo uit. Dan neem je 2 elastieken en je nietmachine. Vouwt het zo. Zet je elastiek zo. Je meet ongeveer hoe groot je mond gaat zijn. Zo. Niet je het zo. Bam! Andere kant nu. Het is maar 2 seconden werk, boy. Doe zo. Zo. Vouw je het. Je liet deze kant ook zo. Voila! Je mondkapje is done. En focus daar. Je mondkapje is done, mensen. Look at it, look at it. En dan maak je het zo open. Kijk, hier is die mooie kant, hier is die doffe kant. Dan maak je het zo open. En dan zet je het zo. Wacht hier, hè. Zo, wacht. Het is niet zo goed. Wacht. Ik moet het even goed zetten. De laken is zo broeia daarachter. Wacht hier. Ik zat hier tv te kijken vandaar. Oké, kijk. Een mondkapje. Ja man, hé, komt niet goed. Wacht hier even. Mijn mond is te groot. Ik moest het, wacht, ik moest het meer naar deze kant. Ik heb het te klein gemaakt. Ik ga het verlengen. Helemaal hier, dit klein randje zo. Niet. Dan moet die ander niet eruit weghalen, want dat gaat me tjoeken. Deze kant ook wat kleiner. Of ja, inkorten. Zo kort. Deze niet weghalen. En nu hebben we een grotere. Nou, misschien als het nu wel past. Voila, voila. Natuurlijk heb ik dit... Ik heb dit snel gedaan, maar... Hallo, ik ben dokter Spong, Sissi Spong. Wacht, laat me jullie beter wijzen. Ja. Ik kan niet goed ademen hiermee. Daarom kan ik dit ding nooit dragen. Het staat niet goed, wacht hoor. Hallo, ik ben dokter Sissi Spong. Waar kan ik u mee van dienst zijn? Wat voor klachten heeft u vandaag? Hey, ik kan niet ademen hiermee. Hoe kunnen de Chinezen ademen met dit ding? Ik krijg geen zuurstof. Maar als je wilt, kan je dit ding maken. Weet je, die coronavirus, weet ik veel wat voor virus. Mensen zoeken een mondkap, toch? Maak je eigen mondkap thuis. Gratis. Dan hoef je niet zo duur te kopen. Anders koop bij mij, ik maak 1 euro per stuk, ja? Ik geef 1 euro per stuk. Ik maak hoeveel je wil, 1 euro per stuk. Zeg maar. Ja. Maar alleen moet je het natuurlijk mooier maken en zo. Maar that's it.